bril, terug bij het Spliethof. Ik mat een bril. Ik kom er net meer onderuit. Ik kan roppen en razen, maar mem bleut bij haar besluit. Mag ik dan tenminste lezen, zoals elk normaal mens? Ah, mem, please. Dat is mijn grootste wens. Daarvoor bist u nog 14 te jong. Kom, zet die bril eens op die neus. Zit er goed bij de eren? Ach, leven, zocht toch net zo boos. Brilholen, oele kop. Weer, ik zet die stomme bril net op. Hij zit hij prachtig, roept mem Grutsk. Doliek is der super wiezer terug. Fantastisch. Wiezer, krijgen we dat ek nog. Maar de brilleman kwam mijn goed idee. Ik kreeg er ek een zinnebril bij. Ja, vanzelfs een zinnebril. Dat past helemaal bij mij. Nou zet ik mijn zinnebril op in een klasse. En elk, die houdt hem stil. Want ze is nou zelfs. Waar had er nou zo'n coole bril?